met een spiksplinternieuwe vlog. Nummertje 380 alweer. Dikke duim omhoog voor jullie allemaal. Vandaag heb ik groot nieuws. Ik ga namelijk naar de allerhoogste toren ter wereld. De Dream Tower wordt namelijk feestelijk geopend. En waar erbij staat, ja hoor mensen, hij is gebouwd in Venlo. Jongens, dat is Rens Ros! Echt waar? Dat wordt vet cool mensen. Mark Zuckerberg, oprichter van Dreambook, heeft mij persoonlijk uitgenodigd. Met ook een heleboel andere beroemdheden natuurlijk. Wauw, zeker beter dan de rest. Eens graag gedaan zo. Dat was schijnt een mega party daar boven de wolken. En ook nee jongens, laat maar met rust. Ze laten we ook nooit met rust. In ieder geval, blijf me volgen en tot gauw naar boven op de toren. Dikke duim omhoog, later. Hier spreekt de intelligente lift van firma De Vin BV. U bevindt zich nu op verdieping 702, het dak van de Dream Tower. Dat is andere koek. Geniet van het uitzicht en bedankt voor uw bezoek. Dames en heren, jongens en meisjes, wat een winter. Ik heet jullie allen hartelijk welkom bij de feestelijke opening van de Dream Tower, hier midden in Venlo. U heeft vast al genoten van het prachtige uitzicht. Daar aan de westkant
ziet u de mooie Sint-Willibroordschool liggen en kijkt u naar de andere kant, ziet u de Maas in de stralende zon. Dit spektakel wordt in 38 landen uitgezonden. Maar, voor wie we live gaan, eerst een paar huishoudelijke mededelingen. Heeft u alle de telefoon op stil staan? U ook? Heel goed. Dan gaan we echt beginnen. Ik geef graag het woord aan Ejabi Joke! Wat een wind, hè? Ik ben Ejabi Joke en ik sta garant van uw veiligheid. Omdat we hier zo hoog zijn, kunt u zich misschien een beetje duizelig voelen. Daarom wil ik u allemaal vragen om even heel rustig in en uit te ademen. Ja, doe maar even mee. Heel rustig. In en uit. In en uit. Goed zo. Echt heel goed. En let net veel vaker met ademhaling. Echt heel goed. En dan door naar de noodopvanger. Ja, die zijn er niet af. Sorry, maar omdat het gebouw net nieuw is, moet er nog veel aan gebeurd worden. Maar als er nog vragen zijn, jullie weten met te vinden. Dankjewel, Ejabi Joke. Eerst laten we u zien hoe het zover heeft kunnen komen. Korte presentatie over het leven van Mark Zuckerberg, de grote man achter Dreambook en de Dream Tower. Vanaf het moment dat Mark Zuckerberg werd geboren, keek hij al omhoog. Vanuit zijn wieg zag hij de wolken en hij droomde er toen al van in die wolken te zijn. Niet zo gek misschien, met een vader die hijskraanchauffeur was en een moeder die een hoge functie had bij KLM. Mark bleek een bijzonder kind. Van jongs af aan wilde hij hoger op. Hoger en hoger. Naar de top. Hij bouwde boomhutten in de hoogste bomen en zat regelmatig op het dak te staren naar de hemel. Zijn ouders waren als de dood dat hij een keer zou vallen. Ten einde raad haalden ze er een psychiater bij. Die vertelde dat Mark een volkomen normaal kind was, maar wel een dromer. Bovendien was Mark bijzonder intelligent. Hij vierde zijn afscheid van de basisschool met een zelfgeschreven groep 4 musical en kwam van het gymnasium toen hij net 13 jaar was. Terwijl zijn vriendjes zaten te gamen, ontwikkelde Mark juist zijn eigen games. Hij was een echte computerwizard en werd er al gauw schatrijk mee. Maar hij bleef een dromer en startte toen het sociale platform Dreambook. Tegenwoordig zitten er dagelijks miljoenen, misschien wel miljarden mensen op Dreambook, waar ze hun dromen met elkaar delen. En zo kon Mark ook werken aan zijn eigen droom. De hoogste toren van de wereld. Hij liet de beste architecten ontwerpen maken, nodigde wolkenkrabberspecialisten uit Amerika en Dubai uit en koos het mooiste ontwerp. Uiteraard het ontwerp waarbij de toren het hoogste was. Het afgelopen jaar is er heel hard gewerkt. En nu bent u erbij op het dak van de hoogste toren van de wereld. De Dream Tower. We wensen u veel plezier. Dames en heren, we gaan vandaag een heleboel beroemde gasten ontvangen, die we uiteraard begroeten met applaus. Zullen we dat even oefenen? Ja? Oké. Ik zeg bijvoorbeeld graag een hartelijk applaus voor onze 2 grootste sportmannen. Hier zijn Memphis Depay en Epke Zonderland. Merci, merci. Wat een wind, hè. Hier niet pintje. Ja, zeker. U heeft het goed gezien. Dat zijn natuurlijk niet Memphis en Epke, maar mag ik u even voorstellen onze 2 Franse chefs-koks, Jean-Pierre en Jean-Marie, dames en heren. Merci, merci. Merci beaucoup. Het applaus klinkt al heel aardig op. Maar we oefenen het nog 1 keer. Hier is koningin Maxima! Dank u wel, hoor. Wat een wind, hè. Nee, ook
zuster Maartje hier zal alle gasten gaan bedienen. Dankjewel Maartje. En hou dat vast, dat applaus dames en heren. Nu gaan we echt beginnen. We weten er al meer over hem. De man die nu uit de lift komt, de man die al je dromen waarmaakt. Hier is het gastheer Mark Suikerberg met zijn steun en toelaat zijn zus Marcella. Nou zeg, wat een lekker windje. Dank u. U bent uitverkoren om bij deze speciale opening te zijn. Wat is mijn speech nou? Geen idee, daar heb ik ook eens veel van. Wie zijn jullie? Dit is even lekker. Meneer hier, ken ons van Ans. Ik ben Ans en dit is Nil. Maar wat doet hij hier dan? Daar wordt u toch ook al eens van? Ga snel naar de chefsecretair. Hierboven kan er ook zijn hoor. Er zit een wijnkraan bij mijn schoteltje. Dus dames en heren, als er iemand hoog nodig moet, ik kost maar 20 cent hè. 20 cent, dat kan je toch wel betalen hè? Zo te zien zitten ze best goed in de sloppenhoes. Vooral die daar. Ja, dankjewel. Snel. Je mag natuurlijk ook meegeven hè. Zeg het maar zo, maar voor het staat niet af. Dankjewel, Ans en Nel. Nou, sorry hoor. Ik kan mijn speech niet vinden. Sophie, kom jij de eerste gast maar uit. Ja, dames en heren, de eerste gast is iemand die elke dag op tv is. Wie kent hem niet? Hier is de beroemde... daar ben ik dan weer, dames en heren. Wilde Weerman met weer, veel weer alweer, dames en heren. Wilde Weerman, wou ik zeggen. Want, dames en heren, wat een lekker windje hier, hè? Ja, het weer was weer heerlijk op dreef vandaag. Weer op zo'n hoge toren is het weer natuurlijk weer... Zo! Wat nou weer? U hoeft weer vandaag niet te presenteren, hoor. Er staat een drankje voor klaar in het restaurant. Maar het weer dan? Dat kan altijd later nog. En dan, dames en heren, iemand die namens Nederland de ruimte in ging. Hier is Albert Kruipers. Hallo daar. Welkom meneer Kruipers. Welkom op de hoogste toren van de wereld. Hoog? Dit is toch niet hoog joh. Weet je waar ik geweest ben? Daarboven. Dat is pas hoog. Maar dit is toch echt de hoogste toren? Geef niks over eens. Het is een leuk torentje hoor, maar zeker niet hoog. Zeg, meneer Krapers, zou te zien, hebben jullie er wat verstand van? Moeten we nog ergens op letten hier al? Hé, bemoei je echt mee. Nou, die dame heeft wel een goed punt hoor. Als je hoog gaat, moet je op alles voorbereid zijn. Kijk, ik heb altijd een astronautenvriend bij me. En mijn tandenborstel natuurlijk. Meneer Kruipers, in het restaurant stel ik de boterham voor klaar. En dan, dames en heren, een dame die in heel veel films de hoofdrol speelde. Hier is de beroemde actrice Stella Lures. En helemaal wat een wind hier. De kans gaat helemaal de war. Vreselijk. Mevrouw Lures, welkom. Wat een eer. Dat is ook een eer voor jullie. Ach, overal waar ik kom lopen ze met me weg, hè? Tja, ik ben gewend hoor. Als je zo beroemd bent. In het restaurant staat wel afgesproken. En nu komt naar boven de popgroep waar ik zelf weg van ben. Vooral de zanger dan. Hier is de beroemde popband Bobby on the Pops. Naar de Beatles en YouTube. Nu een concert op het hoogste dak van de wereld. Welkom hier. Hi there, wat een wind hier ook. Oh Bobby, ik vind jouw muziek fantastisch. Dat is ook moppie. Hé, misschien kunnen we straks samen wat drinken. Ja, is goed. Maar nu moet ik nog even presenteren. Hebben ze hier een beetje een leuke bar? Deze kant op. Sorry dames en heren. Nu komt naar boven het sportploeg van het jaar. Zij hebben alle prijzen gewonnen die maar te winnen vielen. Hier zijn ook de meisjes van Sla erop! Wie kan de hele wereld aan? Sla op bovenaan. Wie gaat steeds weer hoger op? Sla op uit de top. Ach wat leuk. Mag ik jullie nog feliciteren met het kampioenschap? Dank u wel, meneer Suikerberg. Jullie kunnen doorlopen naar het restaurant. Oh, heerlijk, meneer Suikerberg. En dan nu. Nu komt naar boven de jonge computertalenten, slimme IT'ers, gamers, hackers, speciaal uitgenodigd door Dreambook. Zeg maar gewoon, ja. Nel. Meneer Suikerberg zelf. Wat mijn moeder
Wat een geweldige lift is dat. Ja, hij deed precies 2 minuten en 23 seconden over zeker om 2 verdiepingen. Ja, dat is een computergestuurde lift van de VNBV. Fantastisch, dat zou mijn moeder eens moeten zien. Meneer Suikerberg, wij zijn al 5 jaar, 4 maanden, 3 weken, 2 dagen, 26 minuten, 7 uur, 26 minuten en 32 seconden uw grootste fans. Het valt allemaal te berekenen. En dat is gemeten op onze atoomhorloges. Die kregen van mijn moeder, lief hè? Van je kan ook echte fans zelf. Jullie zijn uitgenodigd door het Riemen omdat jullie de grootste internetletten van nu zijn. Zijn toch echt niet. Mel. Dames en heren, 2 jaar geleden had nog niemand van hem gehoord. Toen begon hij met zijn eerste videoblog. Zijn vlog, zoals dat heet. Nu heeft hij meer dan miljoenen volgers. Hij is een groot voorbeeld. Hij is een groot voorbeeld voor ons allemaal. Hier is de enige echte Renzo Roos! Hey, dit is niet Renzo Ros. Wie bent u? Wij zijn meneer en mevrouw Boterhoofd. Boterhoofd? Niet Rens Ros? Nee, Boterhoofd. Ik heet eigenlijk gewoon Jans op, maar toen ben ik met hem getrouwd en nu heet ik ook Jans, Boterhoofd. Interessant, maar niet dus. Maar wat doen jullie hier dan? Ik ga mijn pa nieuwe onderbroeken nodig. Is dit de herenafdeling van de VND? Nee, dit is niet de VND. Gaat u snel aan de kant, want hier is hij wel. De enige echte Renzo Roos! Hey daar beste mensen van mijn vlog, hier is Renzo Roos met een splitterend nieuwe vlog. Vandaag ben ik niet zomaar ergens, nee mensen, vandaag sta ik in Venlo en sta ik op de allerhoogste toren van de wereld. En wat een wind hier, dikke duim omhoog. Renzo, mogen we met jou op de foto? Ja! Een toren van 1 kilometer hoog. En wat een wind hier, ongelooflijk. Zie je nou dat zou mijn moeder eens moeten zien, te gek. Het enige echte Renzo loopt, wat cool, kijk zo. Ja, dat kunnen wij ook. Moeilijk hoor. Kijk, daar hebben we de oprichter van Dreambook, Mark Zuckerberg zelf. Welkom Renzo, welkom. Jij hebt laten zien dat iedereen beroemd kan worden, gewoon zoals zichzelf te zijn. Vloggen heeft de toekomst. Ook een dikke duim omhoog voor je, meneer Zuckerberg. Zeg eens, wat is het ongeveer precies, dat vloggen? Weet je dat niet eens? Nou, ik ook niet hoor. Dat is een soort dagboek en dan gefilmd. En uitgezonden op het internet. Zodat iedereen alles weet over zijn privéleven. Alles? Jullie bedoelen het toch niet echt? Alles? Jawel, alles. Die zijn niet goed bij hun hoofd doet, komt het er geen familie van u bij is. Oh nee toch, het zal maar gebeuren. Kijk beste mensen van mijn vlog. Hier zijn jullie in zaal helemaal vol publiek. Laat jullie dikke duim eens zien. Ook jij daar achter in de zaal. Dikke duim omhoog. Ja, goed zo. We zitten in mijn eerste volgende vlog. Kijk dan hoe hij danst. Kijk dan hoe hij praat. Kijk dan hoe hij lacht. Kijk dan hoe hij gaat. Ja, dat wil ik ook. Hij is zo cool. Zijn zoals hij is, dat is
Dames en heren, het is nu al een geweldig feest, maar het wordt nog mooier. Straks zal Bobby een concert geven en zal meneer Suikerberg de Dream Tower officieel openen. Als je mijn speech kan vinden, Voes kunt nu allemaal prik een volkje à la restaurant. Ah, lekker. Aanvallen! Het is zo vreemd om hier te werken. Een kilometer boven de grond. Er lopen hier een heleboel beroemde mensen om. En toch is het hier best eenzaam. Niemand hier weet dat ik morgen jarig ben. We moeten niet vergeten te blijven trainen. Morgenavond wordt weer een hele belangrijke wedstrijd. Ja, hier. Komt-ie. Hey, hallo. Wat ben jij aan het schrijven? Ook niks speciaals hoor. Is dat je dagboek? Ja? Dat is heel ouderwets. Zo is het niet tegenwoordig op het internet. Ja, natuurlijk. In een blog. Of in een vlog. Zodat iedereen mee kan kijken. En als ik nou niet wil dat iedereen mee kan kijken? Ja, wat heb jij dan aan? Als je alles opschrijft terwijl niemand het kan lezen. Ja, precies. Dat heeft geen zin. Laat eens kijken. Nee, blijf af. Zei ik dat ze iets wilden delen met anderen? Een dagboek is compleet. Laat haar. Hi Renzo. Hé meiden, waar hadden jullie het nou over? Dagboek? Wat is dat nou precies? Vandaag schrijf ik een dagboek. Niks speciaals hoor. Ik vind het fijn om alles op te schrijven wat ik weet. Puur voor mezelf. Puur voor jezelf? Dat is toch wel heel bijzonder? Ik doe altijd alles met iedereen. Ik niet. Nergens van nodig. Doei, dikke duim omhoog voor jou. Nee, daar is Renzo. Ja, Renzo! Mijn moeder zou me iets zo moeten zien met Terrateros. Hey Renzo, hoe is het met je dikke duim? Man, zo'n populaire Flora is eigenlijk ook naar de popster. Of niet dan? Zeker weten. Net als wij dus. Ook een dikke duim omhoog voor jullie. Meneer de Weerman, doet bijna net zo rond ben als ik. Wil ik u wat vragen? Vindt u het ook niet vreemd wat er gebeurt? Ja, die enorme harde oostenwind die nu gaat opsteken. Dat is het laatste gewoon. Maar op zo'n hoge toren is dat niet af. Ik heb ook die vreemde jonge man daar, die niks kan en toch opeens beroemder is als wij. Renze Ros, ja, dat is die populair hè. Maar kijk eens, die wolken. Er komt storm. Dames en heren, op zulke grote hoogte kunnen er uit het niets drukwinden ontstaan. Dames en heren, dit is code rood. Nee, code diep, purple, pimple, paars. Baar! Hey, wat is hier nou nou ineens? Hij zegt dat het hard gaat waaien. Dat kan dan. Dat kan je nou niet. Houd u vast, daar heb je de dag.
gewaaid. Nou, als we dit, jullie weten met de bende. Kan u mij helpen? Die stopt mijn lift ook niet. Ik wil naar beneden. Mevrouw de rest, heb je een probleem? Ik wil niet weg. Waarom? Het lijkt wel als mensen die niks kunnen belangrijker zijn dan ik dus. En ik heb hoogtevrees en ik wil allemaal die storm. Hier, dat hoeft er niet. Ik ga bij de lift. Dat best niet. Het is wel een mossende. Laat mij eens kijken. Van bleu, en je ziet hem maar dood. Maar ik wil naar beneden. Anders neem ik goed. Anders neem ik gewoon de trap. En hier is geen trap. Hele beste mensen van vlog, hier is Lanzarote. En moet je nou eens kijken, we moeten mensen naar beneden. Oh nee, ja. Nou niet dat lullen ze filmen weer. Ho, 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 vloggen is een artvorm, vette kunst. Madame Gerecht, we gaan naar beneden. Maar de lift is kapot. En het is ook wel de weg van de VVV. Gelukkig zijn we een paar zeer goede klussenmannen. Gert, Weg aan mijn winkel. daar staan we al. Wij staan paraat. Wij krijgen alles aan de praat. Voor ons is het de klus van niks. In 5 minuten gefixt. Nee, dat wil bijna, toch? Mevrouwtje, niet getreurd, want u bent nu aan de beurt. We maken ook aan de achterkant, kijken naar de binnenkant. Geven meteen een tussenstand, er is iets aan de hand. Weet u wat het is? Dat dit apparaat is iets goed is, maar het is nog niet te laat. Want in 5 minuten is ze weer aan de praat. Vandaag kwam er een opa hier, die zei ik voel me rot. Ik heb een oude wasmachine, maar die is nu kapot. Als ik hier het deurtje sluit, maakt hij daar zo'n raar geluid. En iedereen die ruikt zijn vis, maar ik naar kattenpis. Meneertje, niet getreurd, want u bent nu aan de beurt. We maken het ook aan de achterkant, kijken naar de binnenkant. Geven meteen een tussenstand, er is iets aan de hand. Weet u wat het is? Dat dit apparaat is iets goed mis, maar het is nog niet te laat. Want in 5 minuten is ze weer aan de praat. Die kunnen alles maken, Gert en Bert. Die kunnen alles kraken, Gert en Bert. Wie doen nou alle taken, Gert en Bert. Wie zullen nooit verzaken, Gert en Bert. Wie kunnen alles fixen, Gert en Bert. Wie zitten nooit in niksen, Gert en Bert. Wie zitten nooit in maren,
zelf verzet als de wereld nog niet eens mee kan kijken. Gert de Bert! Is die les nu al gemaakt? Nog niet, baas. 5 minuten, baas. En dan is nog wel de computerles van de WWV. Ongelooflijk! Geen internet, geen camera's, geen lift, geen trap, maar dan zitten we straks echt hier vast. Straks? Nu dus al. Oh nee, help! Dit kan toch niet waar zijn? We zijn compleet afgesloten. Ah! Rustig blijven, rustig blijven. Ja, dat geldt vooral voor de mensen in de zaal. Ik zie daar een mevrouw die het doodeng vindt. Nou mevrouw, ik kan niet zeggen, er is niks aan de hand. Ja, maar de lift doet het niet. Behalve dat de lift het niet doet. En hij die nooduitgangen zijn. En behalve dat er nodig kan zijn, En de kamers doen het niet. En behalve dat de camera's het niet doen. het internet ligt er ook uit. En alle telefoonlijnen. Ik kan mijn moeder niet eens bellen. En behalve dat we geen enkele verbinding met de buitenwereld meer hebben, Is er niks aan de hand. Mijn hemel, is waar? Zeg dat het niet waar is. Zitten we echt vast? Ja! Maar dat is vreselijk. Ja! Stel je voor, ze staan hier nog dood. Oh nee! Zijn hier vanzelf? Oh, wat maak ik nu mee? Als ik maar thuis gebleven op de bank bij de tv. Ik wil zo graag naar huis, maar het liefst nu meteen. Is er dan echt iets aan die doen, moet ik hier huis doorheen? Wat een frustratie. We zitten vast op een locatie. Het is een rare situatie. We zitten mooi in de puree. We hebben geen communicatie. Op deze topaccommodatie. Heeft er iemand inspiratie? Heeft er iemand een idee? Zal ik maar in de stoel, mijn lieve voet of midden in mijn keukentje vet minder kaasbrood? Wat een frustratie! We zitten vast op een locatie. Het is een rare situatie. We zitten mooi in de puree. We hebben geen communicatie. Op deze topaccommodatie. Heeft er iemand inspiratie? Heeft er iemand een idee? Zitten echt in de puree. Nu is het spannend op tv. En ik is weer in het idee. Kom er maar even met ons mee. Ik heb zo'n zin in een rompartij. Dit lijkt een dokter Rappensteen. We zitten echt in de puree! Ja, dus gewoon blijven ademen dus. In en uit. Vooral kalm blijven. Ja, er is geen enkele reden tot paniek, want we zijn helemaal niet hoog. We nemen gewoon de trap. Er is geen trap. Misschien Suikerberg. Ik hoop dat het niet te lang duurt met die liefst. Parbleu! Al de eten kom ik naar voren. Zo best bezorgde. We doen het alles aan het champje. Bert de Bert! Lukt het al? Ja, baas. Het is zo gerepareerd. In 5 minuten of een tikje meer. Hoe kunnen we intussen de aantrekken van de mensen beneden? Dat ook signalen. We hebben prima barbecue voor dat. Goed idee, Jean-Pierre. Misschien heeft iemand anders nog ideeën. Kom, we gaan in het restaurant. Het valt niet mee met die liftrecht. Nee, ik merk het. En bovendien, het is tijd voor onze pauze. 5 minuten!
minuten in mijn vlog. Op het moment dat ik dit opneem, kan ik het niet eens uitzenden. Zit er compleet, ik herhaal, compleet afgesloten vanaf de buitenwereld. Is het een sensatie of niet? Ik weet niet. Het is gewoon uber swag. Swag, cool of zoiets. Ik weet niet wat het is, maar ik word de laatste tijd niet wel zo blij van dat gevoel. Lief daggoed. De lift is dus we moeten hier misschien wel overnachten. Sommige mensen lopen te mopperen en nog steeds weet niemand hier dat ik morgen jarig ben. Ja, ik heb je nu niet in de keuken. Ja, baas, kom. Hoe stond het in de keuken? De barbecue, met grootste jaren. Oké, Hé, wat komen jullie doen? ga uit de weg. Uit de weg? Niets uit de weg. Ga lekker zelf. Wij moeten hier repeteren. Yes, wat optreden morgen. Wij hebben morgen een mannelijke wedstrijd. Dus wij moeten juist kunnen oefenen. Nou, dan zal het daar lekker gaan ruiken. En wat bedoel je daarmee? Nou, iedereen weet toch dat hockeymeisjes zich in de douche na sporten. Ik weet het. We lossen dit op met een battle. Kom op, knap jullie in. Jullie gaan onze moeder op. Wat? Is mijn moeder hier? Nee, ook zij nog. Nou, zij douchen zich tenminste. Wacht maar, we gaan je laten zweten. We gaan hier een battle en beste jongens, weg, weet je niet. Wat? Een battle? Ah! Ik had Rens wel willen halen, maar dat is niet nodig. Deze gasten hier hebben hun eigen shit. Zo is dat. Als hier baby's zou zijn geweest, had er nu 34 in een halve seconde online staan, 27 online staan en 88 dislikes. Ach wat, ga toch naar je moeder. Mama! Are you ready? Als we hier vast blijven zitten, wat heeft dat oefenen dan voor zin? We kunnen de wedstrijd morgen toch niet spelen. Onmogelijk dat we hier dan weer vastzitten. We hebben een mega optreden en alles wordt opgenomen met de camera's. Voor de pauze voorhand? Nee joh, we hebben vette livestream op 3 uur. Als we nou de pauze nemen en daarna om de beurt een half uur pakken. De tijd ook nog eens stelen. Met die hockeychicks daar? Oei, ik vind dat chill. Prima dan. Wij beginnen eerst, daarna ook jullie. No way, wij eens. We gaan een beetje die Zweden van jullie repeteren. Kom maar nu! Wacht even, Wouter. Aan de kant, hoog hierbij. We gaan de mensen beneden zijn met spiegeltjes.
Applausjes. Mosterdsignalen heb ik nog van mijn moeder geleerd. Hoe werkt dat precies? Nou, we hebben berekend dat als we het zonnelicht ontvangen van een hoek van 90 graden, dat we naar beneden onze SOS kunnen ontvangen. Oh, dus de zon moet wel schijnen. Ja, natuurlijk hebben we de zon nodig. Hier is Wilde Weerman met alweer een nieuwe aflevering van Het Weer met Wilde Weerman. En oké, we hebben inderdaad nog wat zon. Nou, we zien duidelijk weer wolkenvelden schijnen. Die morgenochtend zeker Aan de kant. Zeg, wat ga ik heel niet doen? We gaan mijn vrienden in de ruimte te hulp roepen. Of in ieder geval een vliegtuig laten weten dat we vastzitten. Nee, hemel. Dat gaat toch nooit werken? Nee joh, natuurlijk niet. Als we ze daarboven denken, oei, in SOS, ik zou iets gaan handen. aan de kant, ik ga landen. Kijk nou, een parachutist. Zie je dat werkt, hè? Goedendag allemaal. Dat ging maar net goed. Moesten we toch bij weer een windvlaag? We konden ons redden. Wat fijn. Redden? Hoezo? Omdat we hier vastzitten. De lift is kapot. En alle internetverbindingen zijn uitgevallen. Mijn hemel. Echt waar? Dit was toch de tweede dag die vandaag geopend wordt? Mij leek wel elkaar nog niet het landen. Nou goed, dan neemt het wat wel. Doei. Er is geen grap. En er is ook bijna niets meer te eten. Nou, dan moeten we elkaar misschien gaan opeten. Ik heb wel eens een film gezien waarin. Mel. Zeg, als jullie nooit hoogslapen willen, Hebben we al gedaan. of gewoon ja naar beneden op de mul. Hebben we al gedaan. Jullie zouden ook kunnen gaan staan met het spiegeltje. Hebben we al gedaan. Oh, nou, grote letters? Nee, ja. Ja, maar genoeg. Er is maar één manier om die lui daar beneden wakker te schudden. En dat is met keiharde poppenmuziek. Ja, Bobby, ga je eigenlijk spelen? Gaaf. Dat was zeker gaaf, moppie. Dus, jongens, sluit die gitaren aan. Kom op met die bukkende drums. Want dit is namelijk een noodgeval. Ja. Draai de klok 10. En pak maar je gitaar. Laat alle mensen zien. We zijn hier in gevaar. Druk zo hard je kan. En maak een flikkerbouw. Ik heb een beter plan. Voor jullie allemaal. Want beste mensen, we zijn hier boven. Maar we willen naar beneden. Wil je naar beneden? Zwaai dan met ons mee. Dit is geen festival. Wil je naar beneden? Zing dan maar meteen. Dit is geen carnaval. Dit is geen coole band. Dit is een hele grote hal. Nee, dit is geen mooie show. Dit is een noodgeval. Dit is een noodgeval. Morgen gaan we spelen. Voor 100.000 man. Ja, en met z'n velen houden ze ervan om lekker aan te schreeuwen, om lekker los te gaan. We zijn alleen maar meeuwen als we hier zo blijven staan. Maar beste mensen, we zijn hier boven, maar we willen naar beneden. Wil je naar beneden? Zwaai dan maar eens mee. Dit is geen festival. Wil je naar beneden? Zing dan maar mee. Dit is geen carnaval. Dit is geen coole band. Dit is een hele grote hal. Dit is geen mooie show. Dit is een noodgeval. Dit is een noodgeval. Dit is een noodgeval. Bobby, je was geweldig.
Dat was het zeker, moppie. Zullen we nog wat drinken? Nee, allemaal. Als we jullie dat nog niet gehoord hebben. Dames en heren, we hebben nu even 5 minuten pauze, dus blijft u gegaand zitten. Beste bezoekers van de toren, spits nu allemaal uw oren. Nee hoor, u bent niet geschift, maar hier spreekt toch echt de lucht. Hoe zullen we nou krijgen? Jullie zitten hier gevangen, kunnen niet beneden geraken zonder het juiste woord te vinden waarmee je de code kunt kraken. De code! Je ziet hier al 5 letters staan, die vormen samen de vin. Vind nu nog 1 extra letter en voer die straks maar in. Extra letter? Wat een flauwekul zeg. Ben jij zo in de beneden? Inderdaad, u snapt het wel. Zie het als een heel leuk spel. Jullie krijgen straks van mij een opdracht en zo kom je vrij. In opdracht? Wat is dit voor een flauwekul? Hoezo? Kan wel even praten? En rijmen. Hij kan supergoed rijmen. Wat hebben we daar nou aan? Of spreekt hij Spaans of zingt hij het volkslied? Ik wil naar beneden. Zeg eens, Ravenlicht. Wat is die opdracht precies? Hier spreekt de licht. Ik meld mij pas weer morgen bij het eerste ochtendlicht. Kraak de code en je bent vrij. Einde van dit bericht. Daar heb je het al. We moeten je overnachten. Vreselijk. Ja, maar dat kan niet. We hebben morgen een optreden daar beneden en dat willen we echt niet missen. En wij hebben morgen een belangrijke wedstrijd. En wie dan met bellen vanavond uit? Sorry mensen, ik kan er ook niks aan doen. Madame en monsieur. In het restaurant zijn tafelkleedjes en gordijnen om te gebruiken als dekens. Aha, die kunnen we wel mooi met onze zaal. Dan zou ik zo weer beneden. Mijn hemel, wat een lawaai. Niet normaal weer. Hallo, naar tenten. Nou echt, dan mijn schuttel is helemaal krom. Die lift die lijkt wel gemaakt met beton. Nee, gek. Nou, dat scheelt er niet veel. Ziezo. We overleven is alles voorbereid. Alles bij de hand. Zo.
ik zeker dat ik geen oog dicht doe. Oh, Maartje, ben jij het? Ik ben een beetje droog, denk ik. Mooi hè, dat uitzicht. Waanzinnig! Weet je, dat we hier opgesloten zitten is een zegen. Die sterrenhemel, geweldig! Ja, waanzinnig mooi. Ga je het gebruiken in een vlog? Ach nee, weet je, altijd maar dat vloggen. Iedereen die me naaapt. Ik ben blij dat jij het misschien wel tegen mij doet. Kijk toch wat een uitzicht. Wie had dat verwacht? Dat wij hier zouden kijken naar de sterren in de nacht. Zie je daar die stilpad, de kleine beer misschien? Zo ver als je kunt kijken, heb je ooit zoiets gezien? Dit is toch veel mooier dan het wereldwijde web. Hier komt alles samen, alles wat ik nodig heb. Hier, nu, jij, ik en alles eromheen verwaait. Hier, nu, jij, ik, de wereld om ons heen vertraagt. Alles is overbodig, het klinkt misschien wel waar, maar we hebben niets meer nodig dan hier en nu met elkaar. Ik voel me warm van binnen, hier op dit ogenblik. Ik weet dat ik een vriend heb die hetzelfde voelt als ik. Samen alles zien en samen simpel hier te zijn. Jij die mij begrijpt, hier naast me is ontzettend fijn. Hier, nu, jij, ik en alles eromheen verwaait. Hier, nu, jij, ik, de wereld om ons heen vertraagt. Alles is overbodig, het klinkt misschien wel waar, maar we hebben niets meer nodig dan hier en nu met elkaar.
slapen. Morgen wordt een bijzondere dag. Een speciale dag. Een bijzondere dag. Ik voel het. Welterusten, Maartje. Welterusten, Renzo. Hé, lui, die Sugarbear heeft niets door. Ja, wat is het plan, Bos? Ja, Bos, wat gaan we doen? Het plan is, als wij blijven in de gaten houden, komen wij te weten veel over het driehoek. Ik snap er niks van, Bos. Als ik snap het maar. Zijn er nog iets? Misschien zijn we Ruimte! Hier, jij! Hé, blijf van me af! Dat doet toch niks? Wat doen jullie hier? Weet ik echt wel. Ik snap het zelf ook niet. Zo te zien hebben jullie wat te verbergen. Ja. Hé, wie zijn jullie? Wij horen bij de internet-experts. Internet-experts? Volgens bij jullie? Nee, wij kennen ze niet. Dat zegt nothing. You don't know. Hun ook niet. Maar wacht eens, wat Amerikaans accent. Jou ken ik wel. Jij bent Phil Steens. Oké. Wat een schande dat je hier bent binnengekomen. Kijk mensen, dit is mijn grootste concurrent, de baas van Maxison, Phil Steens. Nu weten we zeker wie dat met de lift en het internet op zijn geweten heeft. Kom op, we zijn met die opdracht. Dat is niet waar. Oké, ik geef toe. Wij hadden geen uitnodiging, maar wij wilden alleen maar spioneren. Spioneren? Yes, Driehoek is de biggest concurrent van mijn compagnie Maxisoft. Vandaar. Maar die lift hebben we niet gesaboteerd. Waarom zouden we? En dan moeten wij geloven. Maak die lift nu maar open. Mijn lift. Tja, dat kunnen wij dus niet. Ik zeker niet. Dan gaan jullie opsluiten. Ho, dat kunt u niet zomaar laten doen, meneer Suikerberg. En bovendien heeft het ook nog eens geen zin. En waarom niet? Nou, we zitten hier toch allemaal opgesloten? Goeiemorgen allemaal. Goeiemorgen. Is iedereen wakker? Kom op. We staan voor een ochtendgymnastiek in de beentjes. Zeg Joke, zie ik dat we hier bezig zijn? Maar joh, en mama. Juist nu we allemaal vasten, is het belangrijk dat we in beweging blijven. Ja beste mensen in de zaal, kom even allemaal staan. We leggen het 1 keer uit. Als ik zo eens in de rond kijk, zie ik dat jullie het meest van iedereen gymnastiek nodig hebben. Ja, kom maar staan, we leggen het 1 keer uit. Allemaal staan, kom op. Alle mensen in de zaal, of nou jij ook. Allemaal, kom we maken een begin. Ook al heb je niet zo zin, kom maar lekker van je stoel. Want je krijgt een goed gevoel, wees niet bang en is oké. Doe maar lekker met ons mee. 1, 2, 3, 4, strek en buik. Strek en buik. Draai, draai, in het rond. Stap opzij en stap terug.
heeft de opdracht al, dus jullie kunnen er vol voor gaan. Maar let op, samenwerking, daar komt het nu echt op aan. Oh ja, dat is een grote kaarten. Ja, we moeten dus de 6 letter vinden. Iemand heeft al gevraagd, zegt hij. Maar wie dan? Ik niet. Ik zeker niet. Mijn hemel. Die lift laat me wel in de ruimte volgens mij. In ieder geval moeten we allemaal goed samenwerken. Meneer Suikerbeek, meneer Steens, jullie doen toch wel mee, hè? Vergeet het maar, Renzo. Ik heb niet samenwerken met degene die dit allemaal op hun geweten hebben. Ik geloof juist, jij zit hierachter. It's your lift and no way I ook samen met jou. We zijn het daarover eens. Oei, de lift heeft gezegd, iedereen moest samenwerken. Aankom! Weg weer ze allemaal! Opgepast, ik wil een hoog kabaal! Hier gaat het knallen van de dynamiet. Die lift je open, of je wel of niet? Oké, hij moet geweldig, Gert. Maar nu aan het werk. Als het met dynamiet niet gaat lukken, dan weet ik het ook niet meer. Zo moeten we die treinlift er open nemen. Met of zonder opdracht. Hallo, we weten niet eens van wie die opdracht is of van wie die hebben gekregen. Voor die lift is het nu toch te laat. Daar gaan we. Oren dicht. 1, 2, 3. Hij deed het niet. Hoe kan dat nou? Misschien neemt hij 5 minuten bedenktijd. Kom, we gaan kijken. Nou, hij had 5 minuten. Het zijn nodig. Oh man, what's wrong with you? Niks. Het was bijna goed. Nee, dat wil niet. We gaan dus even wassen. 5 minuten. Wat was dit voor knal? Oh, jij hè? Waar zijn de klussen? Zijn ze gewond? Oh, no, die zijn washing zelf. Oké. Ik moet één ding zeggen, man. Voor je tower die werd gebouwd hier. Ja, dank je. Als we nu nog maar naar beneden komen. Ja, ik ook. Ik zelf vandaag eigenlijk gaan vissen met mijn vrienden. Ik kan ook wel shaken. Oh, vissen ook. Dat is mijn grootste hobby. Fantastisch ook niet. Als ik heb gewerkt en hard, heb ik echt vissen nodig. Ja, echt hè. De beste ontspanning voor computernuts. Geen computers, de hengel, staan naar je tower. Heerlijk. En wat is jouw specialiteit? Snoeken, grote snoeken. Oh, die van mij ook. Kom, vertel me alles van. Ik heb zo'n grote gevangen. Dat is nog niks. Ik heb ook zo'n grote
konden ze toen leven? Hoe konden ze toen zonder internet? Het is echt waar, het klinkt zo raar. Hoe konden ze toen leven? Het is echt waar, het klinkt zo raar. Hoe konden ze toen leven? Het is maar waar. Als je je verveelde, dan schrijf je een lange brief. Plakte er een zegel op en liep dan weer sportief. Na zo'n grote brievenbus, daar stopte je hem in. Na een week lang kreeg je alleen terug van je vriendin. Waar is die tijd gebleven? Hoe konden ze toen leven? Hoe konden ze toen zonder internet? Het is echt waar, het klinkt zo raar. Hoe konden ze toen leven? Het is echt waar, het klinkt zo raar. Hoe konden ze toen leven? Het is maar waar. Ja, daar ben ik alweer, dames en heren. Wilde Wimmer met alweer de laatste weerrechten. We kunnen weer een flinke plaatsreven wachten. Waar heeft het groot, beste man? Het is stralend weer. Ik weet alweer waar ik het over heb, mevrouw Luras. Je bent weerman of je bent het niet. Bovendien lag deze brief vanmorgen onder mijn kussen. De opdracht van die lift. Echt waar? Lees voor. Er staat: wrijven, vingerknippen, klappen, op de bovenbenen slaan en weer terug. En dan doe het met z'n allen en vind zo de 6e letter. Mijn hemel, wat betekent dat? Nou, dat ze het gewoon moeten gaan doen natuurlijk. Kom, allemaal op een rijtje. Ja, Ho, wacht. De lift zegt duidelijk dat iedereen moet samenwerken. Meneer Suikerberg is een goede gaststof. Maar zou je echt moeten gaan samenwerken met meneer Steeds? Natuurlijk, Renzo. Huh? Man, Vilje is mijn grootste vriend. Man, kijk nou. dan zullen we dan maar gewoon gaan beginnen. Iedereen klaar? Ga maar staan. We beginnen dus met hand. Dan gaan we vingerknippen. Bovenbenen. Bovenbenen. En handgeven. Prachtig. Applaus voor u zelf. Kom eens een regenbui. Ik zei toch dat het zou gaan regenen? Moeten we nu misschien de R van regeneel voeren? Ja, natuurlijk. Dat moet. Toets maar in, Bob. Maar ik snap er niks van, Rob. Als wij het gaan snappen, druk maar op de R. Oké, komt-ie. Hier spreekt de lift, ingevoerd de R van regen. Jullie hebben het voor elkaar gekregen. Voer nu in het codewoord en wacht dan op mijn akkoord. Ja, hoor, de R is goed. Knap gedaan. Maar wat is het codewoord? Ik denk dat de R op de lege plek moet. Nou, is dat Derwin? Je ne comprends pas. Wat maakt het dan uit? Kom dus maar in. En wat als het fout is? Dan zitten we hier voor altijd vast, zonder eten. Dan moeten we elkaar toch gaan opeten. Had ik al verteld dat ik ooit een film... Toets maar in, Bob. Maar ik snap er niks van, Rob. Wat doet ik nou allemaal in? Kom, laat mij maar. Eerst de D, dan de E, de R, de V, de I en de N. Derven dus. Hopelijk dat goed is en dat we vrij zijn. Hier spreekt de lift. Dat gaat lekker met die stift. Maar toch, derving is niet goed. Waardoor u allen hier blijven moet. Oh nee, hè? Oh la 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 la. Ja zeg, hoe krijgen we dat weer? Mijn hemel. Ik ga hier zitten en sta liever op voordat die stomme doop is. Ingo, zal ik ooit mijn moeder nog terugzien? Dat is nu zeer de vraag. Je hebt dan nu al 21 uur, 26 minuten niet gezien. Oh nee, mama!
geprogrammeerd om werkelijk een geniale vlog te creëren. Wat? Jij? Dat meen je niet. Mijn hemel! Wacht, sorry, ik zou het uitleggen. Dat was mijn plannetje, maar een van Egyptatoren veranderde dat. Jarenlang heb ik mijn leven met honderdduizenden mensen gedeeld. Maar nu wil ik het graag weer privé houden. Misschien ga ik zelfs een dagboek schrijven. Puur voor mezelf. Als je ergens afscheid van neemt, moet je dat natuurlijk wel op een bijzondere manier doen. Toch? Nou, dat heb ik gedaan. Ik had echt van alles verwacht. Maar dat jij erachter zit zitten? Nee. Daarom nam ik het op voor meneer Steens. Die wist hier niks vanaf. Kijk, beste mensen van mijn vlog. Wij moeten samenwerken. We zijn vrienden geworden. Maar nu gaat iedereen weer zijn eigen gang. Maar we gaan elkaar wel missen. Toch? Ja, tuurlijk. Zeker weten. Wat ik tegen jullie allemaal wil zeggen is sorry. 1000-maal sorry. Ik hoop dat jullie niet boos zijn. Nee hoor. Maar je hebt ons wel goed voor een gek gehouden. Mijn vader. Ja, zelfs mij. Nou, dikke, zet de duim omhoog hoor. Maar wat is nou de goede code en zo? Code? We hebben toch allemaal letters? Maar het woord is niet Dervin. Ah, ik snap het. De letters moeten in een andere volgorde worden gezet. Precies. Waar is die stok? De P, de R, de I, de E, de N en de D. Juist, nu staat een vriend. Vul dat maar in. Nu snap ik het zelfs. De D, de V, de R, de I, de E, de N en de D. Ja, hij is open! Maak hem open. Ik kan weer bellen. Ik heb weer internet. En de kamers in het deur. Dames en heren in de zaal, dames en heren thuis. U heeft het vast gemerkt. De verbinding is eindelijk hersteld. Nogmaals, welkom bij de feestelijke opening van de Dream Tower. Ik geef graag het woord aan de DreamWorks-directeur Mark Suikerberg. Mijn speech. Maar nee, ik heb nu geleerd dat er belangrijkere dingen zijn. Beste mensen, beste Dreambook-gebruikers uit heel de wereld. Leuk dat jullie live meekijken. Vandaag is een speciale dag. Een hele speciale dag. Want vandaag is het de verjaardag van Maartje! Hiep, hiep, hiep! Hoera! Hiep, piep! Hoera! Hiep, piep! Hoera! Maar dankjewel. Hoe wisten jullie nou dat ik jarig ben? Ach, op zo'n toren weet iedereen alles van elkaar. Proficiat, Maartje. Gefeliciteerd allemaal. Hier spreekt de lift voor de laatste maal. Jullie hebben je goed vermaakt en ook nog de code gekraakt. Jullie kunnen weer overal komen. Maar vergeet niet uw jassen, uw tassen, uw vrienden, uw dromen. We springen in de lucht, tot we hoger dan de wolken zijn. Want wij zijn dolle hoog, want wij zijn dolle hoog. We springen op, want met jou ben ik het zo fijn. Want wij zijn dolle hoog, want wij zijn dolle hoog. Sky high, sky high. Sky high, sky high. Hou je ene hand omhoog, steek je andere vooruit. Zwaai dan op en neer en kom nog in het midden uit. Wijs dan maar naar boven, ja precies zo gaat ie nu. Dans niet zolang hij nog altijd. Oké, beste mensen, kom even allemaal staan. Doe het de laatste keer, met z'n allen. Komt-ie! Hou je ene hand omhoog, steek je andere vooruit. Zwaai dan op en neer en kom nog in het midden uit. Wijs dan maar naar boven, ja precies zo gaat ie nu.
wat hebben we gezweet. Al die meters afgelegd, oh wat kregen we het heet. Steeds een stapje hoger, steeds een tree voor tree. Stap voor stap en voet voor voet, steeds iets verder van het leen. Het beste gaat naar boven, ja dat is de manier. Blijf goed ademhalen, de top in het vizier.
Ik vind dat we nog wel even heel hard mogen applaudisseren voor iedereen. Ja. Wat een sterren. Woe! Oh jongens, ik ben eigenlijk sprakeloos. Ik had heel veel bedacht wat ik zou kunnen gaan zeggen. Ik ben heel erg trots op jullie. Ik denk dat iedereen hier in de zaal ontzettend trots op jullie is. Ik heb een aantal keren heel erg moeten slikken, omdat ik denk, oh, ze gaan echt van school, we zijn ze dadelijk echt kwijt. En hier staan ze nog 1 keer voor ons zo te stralen. Echt helemaal top. Oh ja, kom er gauw bij, jongens. Hey, ik moet toch even zeggen, ik heb heel veel buikpijn gehad na vanmorgen. Ik denk, oh, dat gaat nooit goed komen, maar wat hebben jullie gestraald vanavond? En ik denk dat dat morgenmiddag, of morgen vroeg en morgenavond ook helemaal goed gaat komen. Echt super gedaan. En misschien moeten wij eventjes nu applaudisseren voor het publiek. Ja, jullie hebben het ook verdiend, want waren jullie een heel prettig publiek en een heel enthousiast publiek. Voor jullie ook een applaus. Ja, doe maar even, ja. En je mag best voor jezelf klappen, ja hoor. Het was even spannend, want voor ons is het ook, ja, doet het publiek wel mee, doet het niet mee. Maar we merken, ja, jullie doen echt super mee. Voor de kinderen ook weer een drive om nog meer hun best te doen. Helemaal top. Voor de rest, misschien moet ik ook eventjes de moeders bedanken en de vaders die hier heel erg hard aan mee hebben gewerkt de afgelopen maanden. Ouders, ouders, ouders bedankt. Ouders bedankt. Ouders bedankt. Ouders, ouders, ouders bedankt. Hey. Oh ja, oh jee. Hey. Kom even voorbij, ja. Ik ga niet alle namen opnoemen, want dan ga ik mensen vergeten en dat zou vervelend zijn.